Grote opkomst bij de antiracisme-demonstratie in Middelburg en het grootste containerschip ter wereld trekt veel bekijks langs de Westerschelde. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Met zo'n 500 demonstranten tegen racisme was het Abdijplein in Middelburg maandagmiddag rond 5 uur vol. Er mocht niemand meer bij, omdat er anders geen 1,5 meter afstand gehouden kon worden. Angelique Duindam, een van de organisatoren van de demonstratie, kijkt tevreden terug. Wat is er allemaal komen kijken aan de voorbereiding om dit zo meteen veilig te laten verlopen? Maar we hebben allemaal al kruisjes op de grond gezet. We hebben borden gemaakt met houtafstand. We gaan het ook natuurlijk omroepen tijdens de speeches die er worden gegeven. En we hebben mondkapjes. Wat verwacht u er zo meteen van? Wat verwacht ik ervan? Nou, het is niet zo heel mooi weer, maar ik verwacht wel dat we een goede opkomst hebben. Er zitten er al mensen, zijn er al klaar voor. Dus ik hoop, voor mij is het duidelijk dat het leeft en de wereld en dat het in Zeeland ook leeft. Dus dat, ja. 633 Zeeuwen hebben zich in de eerste week laten testen op corona. Dat blijkt uit cijfers van de GGD. Sinds 1 juni is het mogelijk je te laten testen op het coronavirus. Verder belden er in de eerste week landelijk 50.000 mensen naar het speciale nummer. 1 juni, de eerste dag, was het nog niet zo druk. Vooral zeg maar, de dinsdag was het veel drukker. En nu neemt het ietsje af, maar het is nog wel veel vraag naar. Van de mensen die getest werden blijkt landelijk tot nu toe 2% besmet te zijn met corona. Hoe hoog dat percentage in Zeeland ligt, is niet bekend. Maar de GGD vermoedt dat het hier lager ligt. Zeeuwen kunnen zich op 2 plekken, het ziekenhuis in Goes en Terneuzen, laten testen op het virus. Nog geen akkoord, wel een toenadering tussen Zeeland en het kabinet maandagavond in Middelburg tijdens het bezoek van staatssecretaris Remo Knops van Binnenlandse Zaken. Knops kwam onderhandelen over het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne. Voorstellen van speciaal adviseur Wientjes lekten eerder al uit. Wientjes wil onder meer een zwaar beveiligde gevangenis met een bijbehorende rechtbank en een kennisinstituut voor onder meer cybercrime. Er zijn maandag nog geen knopen doorgehakt. Er is pas een akkoord als er een akkoord is, dus we hebben geen afzonderlijke onderdelen nu geaccordeerd. We hebben de hele pakket wat Wientjes heeft gepresenteerd hebben doorgenomen. Daar is een gedachtenwisseling over geweest. Dat was ook het doel van dit gesprek vandaag. En we hebben afgesproken dat we alles op alles zetten om voor de zomer tot een overeenkomst te komen. Het onderhoud aan de Zeeuwse wegen komt in de knel. Waterschap Scheldestroom heeft te weinig geld voor het onderhoud, nu er voor droogte meer werk aan de wegen is. Bestuurder Marien Westraten wil gemeenten en bedrijven nu laten meebetalen als ze zelf vragen om een aanpassing van de waterschapswegen. We zijn dus bezig met een plan om te kijken of we aan kunnen haken op de omgevingswetten die eraan komt. Zodat gemeenten verplicht worden als ze activiteiten gaan ontplooien, het zij uitbreiding van bedrijven, iets zoals hier het park hierachter, dat ze contact op moeten nemen met het waterschap, dus dat ze ons er direct bij betrekken. Het waterschap Scheldestromen heeft tot en met 2023 een budget van 16,7 miljoen euro voor het beheer van de bijna 4000 kilometer aan wegen. Maar dat is niet meer genoeg voor aanpassingen en onderhoud van de wegen. Door de droogte van de afgelopen zomers is de noodzaak van extra onderhoud groter geworden. Deze weg is door de droogte behoorlijk gaan scheuren en de bovenlaag liet los. Uit verkeersveiligheidsoverwegingen moet je daaraan wat mee doen. Het onderhoud loopt inmiddels al behoorlijk achter, zegt Westraten. En dan zijn er nog nieuwe bouwprojecten zoals bij Arnhemuiden, in Wolversdijk en bij de Zeelandbrug. Daar ontstaan extra problemen omdat aanpassingen aan waterschapswegen nodig zijn. En daar heeft het waterschap geen geld voor. Kingfish breidt uit. Wij zijn daar voorheen niet bij betrokken geweest. En ineens kom ik daar langs en ik zie daar een enorme uitbreiding. Denk bij mezelf van even kijken van wat er op de kaart staat. Ja, dan zie je dat het grotendeels over waterschapswegen gaat. En die zijn 3 meter breed. Dus ja, dat gaat niet met vrachtwagens. Dus moet geregeld worden, vindt Westraten, dat belanghebbende partijen, bedrijven en gemeenten meebetalen aan de aanpassing van de wegen. Zoals ook bij het plan Waterpark Veersemeer. En ze willen hier een gigantisch park aanleggen. Dan is het de vraag van waterschap, kunnen jullie dat regelen? Ja, dat kan allemaal wel, maar dan moeten we toch eerst eens praten van wie dat allemaal gaat financieren.
Ik zelf zit te denken aan een 50-50 financiering. En ja, dan kunnen wij misschien in de toekomst toch nog wat heel wat realiseren. Met Kingfish en de gemeente Noord-Beveland zijn inmiddels afspraken gemaakt. Een structurele regeling zou, als het aan Weststraten ligt, volgend jaar in moeten gaan. Toiletten en douches op campings gaan vanaf aanstaande maandag open. Sanitaire voorzieningen op campings zijn al maanden dicht om verspreiding van het coronavirus te voorkomen en zouden eigenlijk tot 1 juli dicht blijven. De gedachte achter de vervroegde opening is dat vanaf 15 juni buitenlandse toeristen weer welkom zijn in ons land. Er liggen geen coronapatiënten meer in de Zeeuwse ziekenhuizen en dus is de reguliere zorg voor gewone patiënten weer zoveel mogelijk opgestart. Maar zoals vroeger is het nog lang niet. Bij Zorgzaam zitten ze op 60% van de reguliere zorg, bij het ADRZ op 30%. Bent u verkouden? Nee. Moet u hoesten? Nee. Heeft u keelpijn? Nee. Alles is anders in het ziekenhuis. Nu gewone patiënten weer bij een specialist langs mogen komen, hebben de Zeeuwse ziekenhuizen een transformatie ondergaan. Mevrouw Blokcel. Goedemiddag. Goedemiddag, welkom. Maar wat niet veranderd is, het consult bij de specialist. Hoe gaat het met u? Ik heb deze, die springt. Ik zag dat u haar wel gewoon aanraakte, hè? Ja, in bepaalde situaties mag dat. Voor mijn werk moet ik een patiënt natuurlijk goed onderzoeken en daar hoort een lichamelijk onderzoek bij. Kijk, we moeten gewoon ons werk blijven doen en iedereen kan het natuurlijk hebben. Ik denk alleen dat de kans dat iemand hier in het ziekenhuis het heeft misschien nog wel kleiner is dan de mensen op straat. Omdat wij die voorzorgsmaatregelen hier hebben getroffen. Wegens de corona vind ik het heel goed geregeld. En voor de gezondheid voor de mensen, 1,5 meter afstand, prima. Alleen patiënten met ernstige klachten konden de afgelopen maanden in het ziekenhuis terecht. Afspraken van patiënten met lichtere klachten zijn zoveel mogelijk telefonisch gedaan of zijn uitgesteld. Ik moest normaal 24 maart komen, maar dokter De Klerk heeft me gebeld en ik mocht een nieuwe afspraak maken tot wanneer ik het nodig vond. De ziekenhuizen zien zich nu geconfronteerd met een stuwmeer van patiënten. Ik ga prikken en dan ga ik u vragen de vinger te bewegen. Ja? Afspraken zijn uitgesteld, operaties zijn uitgesteld. Maakt u zich daar zorgen over? Ja, we hebben natuurlijk de zorg uitgesteld op een zo goed mogelijke manier. Dus ik denk doordat we het zo zorgvuldig in Nederland hebben uitgezocht dat het nog steeds veilig is en de kwaliteit misschien wel iets gedaald is, maar nog steeds goed te noemen is. En nu is het wel belangrijk dat we nu weer gaan opstarten en dat we ook alle niet-corona-patiënten de aandacht kunnen gaan geven die ze verdienen. Het zal nog wel even duren voordat de ziekenhuizen weer helemaal draaien zoals voor de coronacrisis. Want het is een hele puzzel. De gangen zijn smal, de wachtkamers zijn klein. Dus ja, er is simpel gezegd niet genoeg ruimte om grote aantallen patiënten op de veilige 1,5 meter afstand te ontvangen. Dus ja, er komen weer patiënten in het ziekenhuis, maar een deel van de afspraken zal de komende tijd nog steeds telefonisch zijn. De rechtbank heeft een gevangenisstraf van 2,5 jaar opgelegd aan de man die in de nieuwjaarsnacht van 2018 op 2019 een fietser doodreed in Vlissingen. Het ongeluk gebeurde in de Zottegemstraat. De dader, een 38-jarige man, blijft ontkennen dat hij de bestuurder was van de auto die een 24-jarige man uit Vlissingen aanreed. Maar de rechtbank ziet daarvoor genoeg bewijs. De automobilist zou veel te hard hebben gereden, deels op de verkeerde weghelft. 2 kilometer na de botsing met de fietser sloeg de auto over de kop. De dader krijgt ook een rijverbod van 5 jaar. Er worden de komende jaren veel meer hotelkamers bijgebouwd dan dat er vraag naar is, blijkt uit onderzoek van de provincie. Nu zijn er zo'n 4000 hotelkamers in Zeeland. Volgens planning komen er 1000 bij de komende tijd. Te veel volgens het rapport en dat zal negatieve gevolgen hebben voor de prijzen en de toekomst van de hotelsector. De overheid moet daar sturing in aanbrengen, luidt het advies. De internationale wielerwedstrijd Bing Bang Tour moet komend najaar het eerste grote sportevenement in Zeeland worden sinds de coronacrisis. Het peloton komt naar Vlissingen en Filipijnen, als alles doorgaat. Vanmiddag werden op het stadhuis in Vlissingen de contracten ondertekend die de komst van de Bing Bang Tour mogelijk maken. De krabbels werden gezet door organisator Rob Descar uit België, de provincie Zeeland en de gemeenten Vlissingen en Terneuzen. 2 dagen topwielrennen in de provincie, want de wedstrijd maakt deel uit van de World Tour, de hoogste competitie.
De Bing Bang Tour start op 29 september in België. Een dag later volgt een korte tijdrit in Vlissingen. En op 1 oktober is Philippine de startplaats van de etappe naar het Belgische Aalter. De Bing Bang Tour moet het eerste grote evenement worden in coronatijd. Er zijn dit jaar heel veel evenementen uitgevallen. Onder andere de ZLM Tour. Die zou in Vlissingen een tijdrit organiseren. En eigenlijk vullen we dat gat nu op met deze tijdrit van de Bing Bang Tour. Dat past mooi in wat we als Zeeland willen. Namelijk wielerevenementen ter promotie van de provincie. Dit jaar kan er bijna niets en wij hopen dat dit doorgang kan vinden. Ja. Of de Bing Bang Tour daadwerkelijk doorgaat is nog onduidelijk. Betrokkenen houden er rekening mee dat alles toch niet doorgaat. Maar ze wilden verder met de voorbereidingen en houden rekening met maatregelen. Een voorbeeld kan zijn dat er een betere scheiding gaat zijn tussen renners en publiek. Dat er een kleiner aantal ploegen in hetzelfde hotel gaan logeren. Maar we zijn daarover in gesprek met UCI. Het is vandaag 11 juni dat wij met elkaar spreken en we praten over een wielerwedstrijd op 30 september. De wereld verandert bijna per week, in ieder geval wel per maand. En we hebben dan volgens mij nog ruim 3 maanden te gaan. Dus ik heb werkelijk geen idee wat dat betekent. Ja, en, het kan zijn dat de wereld er weer heel anders uitziet op 30 september. En we volgen uiteraard heel nauw op de voet wat er gebeurt door de beslissingen die overheden nemen. Er zullen heel veel veiligheidsprotocollen doorlopen moeten worden. Dat betekent dat je week na week, maand na maand de stand van zaken op moet maken. En dat is ook goed, want we kunnen alleen maar organiseren als het veilig kan. Daar is de organisatie verantwoordelijk voor, maar als overheden zullen we daar zeker op letten. De tijdrit van de Bing Bang Tour start op de Nieuwe Dijk in Vlissingen en gaat via de boulevard door het Duingebied met de finish bij het Stadhuis. Een dag later start het peloton in Philippine en worden er plaatselijk 2 ronden gereden, waarna de koers via de Sluiskiltunnel richting België gaat. Er is een man in Middelburg gearresteerd in de zaak van de gewelddadige moord op de Belgische loodgieter Johan van der Heijden. Het gaat om een 23-jarige man. Hij wordt niet verdacht van de moord zelf, maar wel van diefstal met geweld, afpersing en gijzeling. Resten van het lichaam van de Belg werden gevonden in het Schelderijnkanaal bij Oud-Vossemeer. Er zijn nu 8 mensen aangehouden. Het motief voor de gijzeling en moord zou geld zijn geweest. De gevaarlijke zanddijk bij Ierseke wordt verbreed als het aan gedeputeerde Harry van der Maas ligt. Het is volgens hem de enige optie die financieel haalbaar is en die gesteund wordt door de gemeente Reimerswaal. Het werk zal in 2 fases worden uitgevoerd. Rotonde Nishoek, maar ook vooral de ontsluiting van het industrieterrein. Daar gaan we snel mee beginnen, dat noemen wij fase 1. En het middenstuk, inderdaad, dat raakt ook mensen die daar wonen. Daar nemen we wat meer tijd voor om met die mensen ook in gesprek te gaan. In het najaar beslissen provinciale staten definitief hoe de zanddijk wordt aangepakt. Het werk zou dan in 2022 kunnen beginnen. Bij een ongeluk in Vlissingen is woensdagavond een 42-jarige vrouw in een rolstoel zwaar gewond geraakt. De vrouw werd aangereden door een automobilist die drugs had gebruikt. Ook een andere auto werd geraakt. Volgens getuigen waren de 2 auto's aan het racen over de burgemeester van Woelderenlaan toen het ongeluk gebeurde. Het slachtoffer is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. Hoe het nu met haar gaat is niet bekendgemaakt. Bij Philippine is vrijdagmorgen een Engelse vliegtuigbom tot ontploffing gebracht. De bom is afgelopen weekend bij toeval gevonden door mensen die met een metaaldetector de grond aan het doorzoeken waren. De vondst werd tot na de ontploffing geheim gehouden om nieuwsgierige mensen te kunnen weren. En zo ging de bom iets voor 12 uur de lucht in. Maar daar ging een hele ochtend aan voorbereidingen aan vooraf. De bom hebben we uit de locatie gehaald waar we hem veilig hebben gesteld. Nu gaan we hem daar plaatsen in wat u achter mij ziet, dadelijk de vernietigingslocatie die we hebben voorbereid samen met de aannemer. Daar zal de bom dadelijk in komen te liggen. Dan brengen we onze eigen springstoffen aan en brengen we de bom tot vernietiging. Omdat niemand zijn huis uit hoefde voor de bomruiming, heeft de gemeente ervoor gekozen niet aan de grote klok te hangen dat dit vandaag ging gebeuren. Dat deden ze voor de veiligheid. We waren dan bang voor de aantrekkingskracht. Dat zag je gisteren al met een groot schip op de Westerschelde. Mensen komen daar naartoe. En zo'n grote samenscholing kunnen we niet hebben. En we konden dan ook de veiligheid niet garanderen. Allemaal op één plek. Dus uit corona, maar ook uit veiligheid. Maar niet omdat we het onder de pet wilden houden. Voordat de bom tot ontploffing wordt gebracht, worden eerst alle wegen en paadjes in de directe omgeving afgezet. En dan is het zover, na uren van voorbereidingen. Let op, detonatie in 3, 2, 1. De vliegtuigbom van 500 pond had bij een ongecontroleerde ontploffing bomscherven tot 2 kilometer in het rond kunnen blazen.
Die scherven zijn nu door de berg zand opgevangen. Het is allemaal top gegaan. Iedereen ziet eigenlijk aan de uitworp die hij heeft gegeven dat hij behoorlijk binnen is gebleven. En een kleine uitworp naar buiten heeft gehad. En dat is eigenlijk een positief resultaat en eigenlijk wat wij voor ogen hadden. De 18-jarige hoofdverdachte van de dodelijke steekpartij in Vlissingen tijdens kerst 2018 is veroordeeld tot 2 jaar jeugd-TBS. Doodslag is volgens de rechtbank niet bewezen. Omdat wel bewezen is dat de 18-jarige man het stervende slachtoffer heeft geschopt en met een kapotte fles heeft geslagen, is hij wel veroordeeld voor zware mishandeling. De uitspraak is gelijk aan de eis. Het OM had ook geëist dat de verdachte in totaal €35.000 smartengeld aan de familie van het slachtoffer moest betalen. Maar die eis is afgewezen. Een druppel-irrigatiesysteem is mogelijk de oplossing voor boeren om de droogte het hoofd te bieden. In Filipijnen loopt op dit moment een proef met zo'n systeem dat in warme landen al volop wordt toegepast. Gekeken wordt of deze techniek ook voor Zeeuwse akkers werkt. Om de 50 centimeter zitten kleine ventieltjes en daar kan het water uitlopen. En wat er dan gebeurt is dat de omgeving rond die slang nat wordt en het water kruipt op in de bodem. En je ziet hier ook dat het helemaal nat geworden is. En dat is dan ook de bedoeling. De ondergrondse buizen kunnen altijd blijven liggen en verbruiken veel minder water dan bijvoorbeeld een beregeningssysteem. Per uur maar een paar kubieke meter onttrekt, terwijl die spuithaspel iets van 40, 50, 60 kubieke meter per uur onttrekt. En daarmee dus veel harder zuigt aan die zoetwaterbel. En dan de kans ook hoger is dat je daarmee dat zout omhoog trekt en op den duur dus in je systeem krijgt. In het najaar wordt de proef afgerond en worden alle resultaten bekendgemaakt. En tot slot het nieuws wat misschien wel het meeste bekijkstrok van de week. De passage van het grootste containerschip ter wereld over de Westerschelde. De HMM Algeciras is 400 meter lang en 61 meter breed. En geen enkel ander schip kan zoveel zeecontainers vervoeren, bijna 24.000. Het schip is dit voorjaar in gebruik genomen en is bezig aan haar eerste trip over de wereld. Eerder deed het schip al Rotterdam aan en nu kwam het schip vanuit Hamburg over de Westerschelde richting Antwerpen. Het schip is daar overigens ook alweer weg en inmiddels onderweg naar Londen. En meer beelden en foto's van het schip zijn natuurlijk te vinden op onze site omroepzeeland.nl en daar kan je natuurlijk ook terecht voor al het andere Zeeuwse nieuws. Tot zover Zeeland de Week. Fijne avond voor nu en tot morgen.